Zou er iets kunnen ontstaan als nederrap, wat typisch is voor Nederland? Ja, in het Hollands rappen, maar ja, dat is toch... Rapper de klepper de klep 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 wordt het dan. Alsjeblieft op. Ook de landelijke hip-hop-natie zit behoorlijk in de lift. Open het schrift, volg de viltstift. Prins Extinctions, dag, ik hang de vlag uit. Neem de taak van een verslaggever op me en breng verslag uit. Het licht mag uit, spot aan, kom aan de beurt. Sinds de Dynamic Rockers is er heel wat gebeurd. Waar is de tijd gebleven? Straatdansers, Jeffrey, Solo, Henkie Bakboord, Pop of Paolo. In 85 ontmoette ik Deems. Hij was een van de eerste die ook de microfoontechniek beheerste. Ik schudde de man de hand, een breedje daar al daar. Diezelfde dag nog draaiden we een demo in elkaar. Yo, het klonk zwaar, vraag maar. Yo, die wakker op. Beschouw jezelf als pion, niet Oosterhout, breed je daar wak om. Yeah, yeah, want dat is toch wat voor mij begon. Yo, yo, broeders als Alex en de City Crew en MC Michael G, die maakten zelfs apparaten. Dus ik hield ze in de gaten. Ik dacht, wat hun doen wil ik ook. En weet je nog hoe ik zomaar uit het niets ineens opdook? Was een Akhenaton, voor de meesten bekend als Aki. De show stelen daar is wel gelukt, maar het was geen makkie. Yo, het neusje van de hiphop zalm zat daar binnen. Je kon je beatbox droppen of op je hoofd spinnen. Op de geluiden van DJ Grammixer en WE. Dankzij hem was Akhenaton echt wel de place to be. Ik zag daar bijvoorbeeld Dr. Doom en ik herinner Sha-Rock. Yo, de hele tent ging uit zijn dak. Jong geleerd is oud gedaan, go. Bro, de wakker wakker. Beschouw jezelf als pion. Fresh en DJ Fix. Ze smeten al die platen dwars door de mixer in de mix. Vooral de All-Star, de man maakte geen grappen. Tweede is op de disc, Jackie wereldkampioenschappen in de grote appel 1988. Wat? Hij kreeg respect van zijn idolen, man. Is dat niet machtig? Of rapper Rude Boy werd wereldwijd geïmiteerd sinds hij met de squad had geopereerd. Rowdy, Mystery, Def Rhymes, Cousin Steve, Empress, Zwart Staal. Je kent ze allemaal. Met dank aan de Dutch Masters Hip Hop Show. Best beluisterde programma van de VPRO. En je zegt, oh, yo, mental game, rock on. Too tall, no hell, rock on. Crime cuts. Zo dan, ik ging van Osdorp naar Wassenaar. Onderweg probeerde sukkels mij te saboteren. Ik dacht, laat ze maar. Ik bedoel niet dat het mij niks deed. Maar het hoogtepunt van mijn loopbaan, dat was toch in New York met skate. En toch, de hele atmosfeer veranderde. De taal waarin ik platen opnam onder andere. Maar ook in mijn moerstaal, yo, yo, ik kan iedereen kaal. En als je stoer doet, dan krijg je proces verbaal. Nederhop, een begrip vol misverstanden. Maar met mij niet mis te verstaan, rijms ben jij in goede handen. Voorwaar, ik breng de lage landen niet ten schande. Val niet door mannen met een mond vol tanden. Oh, Amsterdamse bloks, Rotterdamse dogs. Yo, ik ben niet doof, ik hoor wat er gebeurt. Op zeker, dat is waar ik in geloof. Werkelijk waar, de hele tijd. De jeugd die heeft het ritme en de rijms en dat is een feit. Nooit meer. Nevertheless. Kale kop tegen kale kop, joh.
Wij doen het niet. Je weet wie we zijn.